Wat we willen doen met de campagne is eigenlijk de link van Mazda met muziek en zeer specifiek Tomorrowland kenbaar maken. Dus we hebben een setting gemaakt waarbij dat we een vinylplaat namaken. Die auto stuurt zo fijn en zo scherp dat je hem eigenlijk zou kunnen gebruiken als de pick-up naald van de vinylspeler. De spiraal op de vinylplaat is eigenlijk de muziek gecodeerd. Als de wagen te traag overrijdt, speelt de muziek te traag. Rijdt de wagen te snel, dan speelt de muziek te snel. Dat ik daar eigenlijk een auto als naald moest besturen, dat vond ik ongelooflijk straf. Een lijn aanhouden is doenbaar of haalbaar. Makkelijk is een ander woord.